er nog één. Wij leerden over de fiets, maar dat broekje vonden wij mies. Dit jaar geen Alpe d'Huez, maar op de Bloemberg geef je les. Juf Marieke, succes, je gaf ons zo fijn les. Juf Marieke, succes, juf Marieke is de best. En nog een keer. Juf Marieke, succes, je gaf ons zo fijn les. Juf Marieke, succes, juf Marieke is de best. En nu nog de laatste keer en bij de best. Mag ik eventjes tussen? Ik zie daar achterin een hele hoop kinderen die meezingen. Dus ik dacht, dat gaan we nog een keertje doen. En bij die duim... Dat wou ik zeggen. Allemaal bij de best. Gaan de duim omhoog en ze zongen wel meer. Maar een beetje zachtjes was het volgens mij. Dus volgens mij we hebben ze even geoefend. En gaat het nu helemaal... Oké, dan gaan we met z'n allen. Juf